gelegenheid, mogelijkheid om te laten rijden. Dus daarom vraag ik van, kan je nog lid worden van dit? Maar dat is dus niet. Nee, ja, het is. We hebben een Facebook, een Flickr-pagina. Niet aankomen. En dan worden stukken gewoon aan elkaar gekoppeld met losse verbindingsinstanties. Eindlayout staat daar dan. En dan staat dat gewoon los. Dan staat het nog. En dan komt er gewoon een stuk normaal spoor, alleen maar spoor en een lijn. En dan komt het weer. En dat is wel een hele laatste tijd. Maar daar ben ik toch benieuwd naar. Iets 25. Weet je wat ik mooi gebouwd heb? Ja, die had ja. Oh ja. Dat is niet Is hij er eindelijk? Hij rijdt. Ja. Even kijken wat er straks boven komt. Bijna 4 kilometer.